belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Fondation Cas Populaire is naar de rechter gestapt omdat ze 15 mensen uit hun huis willen zetten. Het gaat om mensen die al een jarenlange huurachterstand hebben. In sommige gevallen meer dan 10 jaar. De rechter heeft gisteren echter bepaald dat er op dit moment geen uitspraak in deze zaak zal worden gegeven. Er moet meer onderzoek worden gedaan en ook moet er worden gesproken met de huurders, zo bepaalde de rechter. Een 73-jarige man stond gisteren voor de rechter omdat hij op 8 mei van dit jaar een toerist ter hoogte van Correnden heeft aangereden met zijn auto. De man stelde dat hij stemmen in zijn hoofd hoorde die hem dwongen de toerist aan te rijden. Het Openbaar Ministerie eiste 15 maanden gevangenisstraf, waarvan 6 maanden voorwaardelijk en 100.000 gulden schadevergoeding aan het slachtoffer. De rechter doet over 3 weken uitspraak. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na e momento que você comini abo. Centraal die Sindicato aan Curaçao, SSK, het overkoepelend orgaan van de vakbond op Curaçao, is blij met het standpunt van de Kamer van Koophandel. Die organisatie liet onlangs weten dat ze akkoord gaan met een verhoging van het minimumloon met ruim 11%. Eerder was de Kamer er altijd tegen. Volgens Edward Sint-Jacobs, voorzitter van de SSK, is het goed dat de Kamer nu over is, omdat, zoals hij zegt, een hoger minimumloon zorgt voor meer uitgaven op het eiland. En dat is goed voor de economie. In een zaak van een 47-jarige man die terecht staat voor het plegen van 3 overvallen, heeft het Openbaar Ministerie haar eis van 7 jaar verlaagd naar 4 jaar, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. De man heeft verschillende mensen overvallen nadat hij ze eerst leek te helpen met autoproblemen. De man zelf zegt dat hij lange tijd problemen met drugs heeft en volgens reclassering is hij erg gebaat bij hulp en niet bij een lange gevangenisstraf. Tijdens een controle in een container is er drugs aangetroffen in een set meubels. De meubels stonden klaar om naar Nederland vervoerd te worden. Volgens de douane is het normaal dat dergelijke containers worden gecontroleerd. Momenteel wordt onderzocht wie de drugs verstopt heeft en voor wie de drugs was bestemd. Volgens het Onafhankelijk Onderzoeksinstituut in Nederland, TNO, raken mensen hun baan kwijt op Curaçao omdat ze er te lang over doen om naar hun werk te komen of omdat het vervoer te onbetrouwbaar is. Ook zijn er mensen die te veel geld moeten betalen aan het openbaar vervoer en daarom stoppen met hun werk. Volgens onderzoeker Marieke van der Tuin gaat het hierbij om mobiliteitsarmoede. Deze vorm van armoede ontstaat als mensen niet de mogelijkheid hebben om mobiel te zijn en daarmee een baan te onderhouden. Wereldwijd wordt er aandacht besteed aan prostaatkanker in de maand november. Onder meer via de actie No Shave November. Mannen scheren zich op 1 november en de rest van de maand niet meer. Op die manier proberen ze met mensen in contact te komen om te praten over prostaatkanker. Het ging om verschillende mensen die zich gisteren lieten scheren. Onder meer parlementariër Quincy Girigori van de PAR en Gwendoline Mercelina van de PNP. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.